De heer Bonasje heeft nog een vraag aan u. Voorzitter, interessant betoog. Een punt van verdringing zal ongetwijfeld sprake van zijn geweest. Maar is niet de belangrijkste verdringing op de huurmarkt, zijn dat niet de aflossingsvrije hypotheken van de afgelopen jaren geweest? Want die aflossingsvrije hypotheken, dat zijn natuurlijk gewoon huurders. Je kan wel zeggen, het is mijn huis, dat is formeel ook zo. Maar het is het huis van de bank. Je lost niks af. Na 30 jaar is het nog steeds niet van jou. Dus is het ook niet zo dat juist om die aflossingsvrije hypotheken, dat daar institutionele beleggers en de VVD zich veel meer op zouden richten, want dat daar heel veel mensen in zitten die eigenlijk in een huurwoning zouden moeten wonen? Mevrouw de Boer. Nou, ik daag de heer Monasje uit, voorzitter, om tegen al die eigenaren van al die woningen in Nederland te zeggen van u bent geen eigenaar. Want iedereen heeft natuurlijk inderdaad een schuld bij de bank, een stukje schuld op die woningen staan. Ik vind dat nogal de omgekeerde wereld wat u hier beweert. Zegt u dat eens tegen al die eigenaren? Ja, dat zullen die eigenaren ook zeggen, voorzitter. Want een aflossingsvrije hypotheek wil zeggen van u heeft het eigendomsrecht, maar u bouwt geen bezit op, want u betaalt alleen maar huur aan de bank. En dat betekent dat die eigenaren gesubsidieerd door de hypotheekrenteaftrek een duurder huis kunnen kopen, terwijl ze eigenlijk aangewezen zouden moeten zijn op de huurmarkt. Dus is niet juist waar ongetwijfeld concurrentie is door corporatiewoningen, is er juist niet een hele grote concurrentie voor institutionele beleggers, voor mensen die op de private huurmarkt willen bouwen, gelegen in het feit dat er met aflossingsvrije hypotheken worden gebouwd. Want die stuwen de koopkracht van kopers op, terwijl ze eigenlijk op de huurmarkt iets zouden moeten vinden. Nou ja, de prijzen zijn om iets heel anders gestegen, maar volgens mij vindt er nog een onderzoek naar plaats, voorzitter. Maar dat komt omdat we te weinig bijgebouwd hebben in Nederland. En ik vind wel dat u die twee dingen eerlijk gezegd uit elkaar moet halen. Het bezit, woningbezit, eigendom van woning is heel iets anders dan huur. Ja, voorzitter, ik constateer dat mevrouw de Boer een beetje ongemakkelijk is met deze vraag, want ze gaat er steeds omheen. Het feit is dat een aflossingsvrije hypotheek niets anders is dan huren van de bank. Bent u dat met me eens of niet? Dan heeft u niet goed naar mij geluisterd, voorzitter. De heer Monasje heeft kennelijk niet goed geluisterd. He, ik vind eigendom van woning iets heel anders, volstrekt anders dan het huren van een woning. Dat is niet hetzelfde. Een woningeigenaar huurt niet van de bank.